Hallo! Dit is Radio. Vandaag hebben we een interview met One Leg. Goedemiddag, One Leg. Zouden wij u wat vragen mogen stellen? Leg, hoe komt u eigenlijk aan uw naam? Nou, vanaf kind af aan wilde ik altijd al beroemd zijn. Mijn eigen liedjes schrijven lijkt me altijd super geweldig. Maar ja, ik heb nu één been en het leek me best wel een geschikte naam. Want ja, One Leg, één been, snapt u? De naam die heeft mijn moeder bedacht. Dus ja, het was ook best wel gezellig. En waarom was het dan zo gezellig, hè? Nou ja, gezellig. Het was meer dat, ik hou gewoon van mijn moeder. En het is altijd wel gezellig met haar. Was uw been erg duur? Ik valt dat best mee, maar ja, voor een plastic iets vind ik het toch redelijk wat geld dat ik erin heb gestopt. En er zit best wel een apart verhaal achter. Wat is dan het tragische verhaal achter het verliezen van uw been? Ja, ik heb zeg maar een soort van conflict met One Direction, die hele populaire boyband. Ik weet niet of jullie die kennen, maar waarschijnlijk wel natuurlijk. Gewoon 3 jaar geleden of zo te rijden op mijn tractor die ik heb gekregen van mijn zoontje. En het was echt een superleuk cadeau. In 1 keer kwam er zo'n stomme Directioner, hij sprong in mijn tractor en toen werd ik eruit geduwd. Ik werd uit de tractor geduwd en ik lag daar maar op de straat. Heeft die Directioner het gepland om u 1 been te geven? Ik weet niet of het zijn bedoeling was, maar... Ik denk ook zeker niet dat het gepland is en ik neem niks kwalijk, maar ja, zo'n aardige bedoeling had hij denk ik ook niet. Maar kijk, ineens zag ik zo naast mijn tractor en ik wist niet echt wat er gebeurde, want het was allemaal zo snel. Maar ja, blijkbaar toen had ik te veel bloed verloren en moest ik naar het ziekenhuis. Maar het was wel erg attent van hem, of haar, ik weet niet eens wat het was, dat hij me naar het ziekenhuis had gebracht. Daar was hij er ook best wel van geschrokken. Maar ja, het bleek dus dat ik te veel bloed had verloren. Bij mijn been. Dus toen... Moest hij eraf. Inderdaad. Wat is uw echte naam eigenlijk? Want ik neem aan dat uw echte naam niet One Leg is. Mijn echte naam is Bo Daisy van Hemelen. Wat voor soort muziek maakt u eigenlijk? Ik mixjes van liedjes. Zoals bijvoorbeeld Counting Stars and Timber. En Let It Go and Let Her Go. En hoe oud bent u eigenlijk? Toevallig die vraag, want vandaag word ik 32 jaar. Toevallig. Gefeliciteerd. Sorry, ik heb geen cadeautje. Wacht maar tot Sinterklaas, hoor. Ja, dat maakt niet uit, hoor. Nu we het hebben over Sinterklaas, wat vindt u van de Zwarte Pietencrisis? Best wel onzin en een gare discussie, hoor. Ik bedoel, Zwarte Pieten worden er altijd gewoon zwart door de schoorsteen. Dat vertel je gewoon alle kinderen. Kijk. Ik ben er ook bang van, maar dan hoef je ze toch niet te verbieden. Wat is je kind eigenlijk en gelooft hij of zij nog in Sinterklaas? Ja, dat heb ik trouwens net ook al gezegd. Hij is 3 jaar. En nu zou je wel denken van waarom kan hij dan ineens een tractor aan me geven? Maar dat heeft hij gewoon wel zwaarder gekregen, hoor. U was toch trouwens onze sponsor? Je goed lopende bedrijf. En ik ben er ook heel erg enthousiast over. En kijk, het is misschien niet alleen goed voor jullie, maar normaal krijgen sponsors geen geld. Maar ik ben sponsor van het jaar geworden door jullie. Echt hartstikke bedankt. En het is gewoon zo leuk. En nu heb ik ook meer geld om verder te toeren. En om meer dingen te bestellen voor de fans. En ik ben echt heel erg blij. En het is natuurlijk niet alleen omdat ik mezelf dan kan helpen. Maar gewoon omdat ik het ook heel leuk vind om andere mensen te helpen en zo. En met jullie radio kunnen weer die kindjes leven of zoiets. Ik weet niet precies waar het was. Maar het was natuurlijk geweldig. En ik raad jullie kijkers ook aan. Als er ooit iets is waar je iemand voor kan sponsoren. Doe het. Want je hebt heel veel geluk daarna. Ik ben ontzettend blij met u als een sponsor. Nou, bedankt voor het interview. En ik wens u nog een fijne dag en een fijne verjaardag nog. Dit was Radio I Don't Care. Luister volgende keer weer. En dan met een interview met One Arm.